Thank you. O jogador da equipa de Vacansoleil, dorsal 87, acabou de assinar há pouco o Walter Puls. Ele teve uma queda há 7 meses, regressou ontem à estrada depois de 7 meses sem participar em competições. Portanto, é um jogador que exerce com grande fibra no meu canto. Yeah, I hope Walter has a successful comeback and wish him luck. Tenho saudades de mim. Met de beste wensen van Mark Cavendish lijkt de Fado definitief verdwenen uit het wielerleven van Wout Poels. Want hij is weer terug, 223 dagen nadat hij zo hard viel in de Tour de France. De gebroken ribben waren niet het probleem. De verwondingen aan nier, milt en longen brachten zijn wielercarrière serieus in gevaar. Meu fado, meu fado, meu fado, meu fado, meu fado. Vooral voor moeder Willemien was de val van Wout een nachtmerrie. Een half jaar eerder verloor ze haar man, Henk, de vader van Wout. En nu lag een van haar kinderen op de intensive care in een Frans militair hospitaal. Overleeft hij het? Heeft u zelfs nog aan gedacht? Ja, ik heb daar aan gedacht, ja. Toen ik hem zo op de intensive care zag liggen in Frankrijk, ja. Erge gedachten kunnen we ons bijna niet voorstellen, zeker voor een moeder. Nee, erger kun je niet voorstellen. Want dat zei ik net, van als er iets met de kinderen gebeurt, dan komen ze aan jezelf, ja. Maar Wout bleek een taaie en nadat hij overgebracht werd naar Venlo herstelde Poels langzaam. Een week na het WK kroop hij voor het eerst weer op de fiets, thuis in de garage in Blitterswijk. Naast de benzinepomp die ooit nog door zijn vader als liefhebber gekocht was. En met die eerste pedaalomslagen in Blitterswijk startte Wout de etappe die hem uiteindelijk zou leiden naar de Portugese zuidkust. Daar waar de vissers hun eigen netten nog knopen, gaan wij op zoek naar de man uit Blitterswijk. We zitten een dag voor de start van de Ronde van de Algarve in Hoyos de Agua, waar Vacansoleil zijn tenten heeft opgeslagen. Het ademt wielrennen zo'n dag voor de start met veel extra handjes voor Wout Poels bij zijn terugkeer. En Wout staat dan ook te trappelen om te starten. Het kriebelt heel erg. Ja? Ja, vooral als ik nou hier alle bussen zie en materiaal en zo, dan ja. Daar heb ik er wel zin in. Oh. En ook voor de mechaniciens van Vacansoleil heeft het werk een emotioneel tintje, want lief en leed delen ze met de renners. Als je zo'n ongeluk hebt en kunt terugkomen, is toch... Ja, ik denk morgen toch wel iets door hem heen gaat. Maar voor jullie ook? Of? Ja. Ik voel me goed, ik heb goed getraind en ja, in de peloton rijden, dan moeten we zien hoe dat dadelijk gaat, maar ik heb er nou nog geen schrik voor. Have some good GC guys who are hoping for success. Poels start zijn tweede wielerleven met nummer 87 en 56 minuten voor de start is hij er dan. Trago fado no meu canto, canto à noite até ser dia. Nee, de klimmetjes en de sprintjes. Do meu povo trago pranto, no meu canto amoraria. Laatste check voor de koers, pakken de banden de teller wel. Pakt hij hem nou? Dat scheelt wel een hoop. Maar Wout staat er niet alleen voor vandaag. 2 broers van zijn vader Henk zijn meegereisd om Wout bij te staan in zijn eerste koers na dat moeilijke jaar. Het jaar van die verschrikkelijke val, maar ook het jaar waarin Wout zijn vader verloor. Het is toch een eindje vliegen om even hier naartoe te gaan. En wij doen dat toch met oprecht voor stimulans voor Wout. Ja, anders was, ik denk dat Henk anders altijd hier was geweest. Henk ging altijd mee met Wout. En nu Henk er niet is het goed dat wij als broers erbij zijn. En in gedachten voor Wout dat Henk er ook bij is. Ja, zo zie ik dat ook.
Aan de start varen ook Frans Maassen, de ploegleider van Blanco, het voormalige Rabo. Hij kent Poels al vanuit zijn jeugdjaren. Maassen verwacht niet dat het ongeval uit de Tour in het hoofd van Poels zal blijven spoken. Ik denk wel, het verschilt per renner, maar hij is nogal nonchalant daarin denk ik en rustig, dus het zal wel goed zijn. Belt de thuisfront. Belt de thuisfront. Ja, hij is Jan Boven. Die zit Milaanse Remo te verkennen. Dus, ja Jan jongens, had ik midden in een interview en dan ga jij me weer lastig vallen, maar jij mag dat hè. Es ist immer sehr schwer, gerade auch für den Kopf. Ich meine, man arbeitet das ganze Jahr auf ein bestimmtes Ziel und dann passiert ein Unfall, eine Krankheit, eine Verletzung und auf einmal gerät man wieder in Rückstand und all das, wofür man gearbeitet hat, ist auf einmal weg. Da muss man sehr stark im Kopf sein und ein sehr gutes Umfeld haben und ja, mit ein bisschen Stressfreiheit kann man sich dann auch wieder zurückkämpfen. En dan zijn we weg voor de eerste etappe, de eerste kilometers voor Wout Poels van de 198 die er vandaag op het parcours staan. In een glooiende Algarve en daarom een ideale voorbereidingswedstrijd. Parcours op en af en voor het eerst maakt Poels kennis met de tempoversnellingen van het peloton die in de training ontbreken. 78. Poligno. Sergio Poligno. De Portugees Poligno op kop dus in een kleine kopgroep. Poligno nog bronzen medaillewinnaar op de Olympische Spelen. Maar het peloton met Poels in de achtervolging. En let op, hier komt hij links vooraan. U herkent hem aan zijn stijl. En Poels dus prima in deze ronde van de Algarve. Ziet er vooralsnog heel erg goed uit. Wist zelf ook niet goed wat hij van deze koers moet verwachten. Want in de trainingen ging het de laatste maand prima. Maar wat betekent dat nu voor de wedstrijd? Reëel, ja. Dat is eigenlijk ook een grote vraag voor mij. Training gaat allemaal goed en ja, koers is altijd anders. Maar nou, het zou wel mooi zijn als ik nog iets kan laten zien. Maar dat is misschien nog even iets te ver vooruit gekeken. Je bent een heel goede vriend van hem. Wat heb je aan hem gemerkt aan die laatste maanden? Ja, in het begin had je het wel moeilijk ermee. Dat is het natuurlijk ook, dat is niet niks geval. En ja, weet je wat het is een, ja, het is een ja, toch sterke vent. Ja, die pakt het allemaal toch wel goed op. Het is even, ja, het was gewoon even moeilijk in het begin. En ja, nou ja, is hij weer terug. Hij is weer terug en gesteund door zijn twee beste vrienden rijdt Poels inderdaad een prima wedstrijd. We gaan naar de finish in Albufeira waar de rondemissen moeite hebben met de hoge hakken en de kinderkopjes. We weten dat als er nog 20 kilometer te rijden is, dat de kopgroep is teruggepakt. Muitos e excelentes corredores do melhor que há no mundo nesta edição número 39 de volta ao Algarve. En dan gaan we naar een eindsprint en is het niet Cavendish, maar de man van Blanco die gaat winnen. Paul Martens, eerste koers, eerste overwinning. En voor een alles-in-één verslaggever is het dan heel hard rennen op zoek naar Wout Poels die met zijn ploeggenoten nog even vlug de finale evalueert. Zelfde aankomst. Wat voor een levensgeval. Wat voor een bus. Ergernis bij Vacansoleil over de hectische slotfase, maar Poels reed een prima rit. En als Paul Martens dan gehuldigd wordt, is het rennen achter de man uit Blitterswijk voor een eerste reactie. Nou, hij ging wel lekker eigenlijk. Ik wilde nog meesprinten, alleen ik nam die rotonde daar verkeerd. Dat was een beetje onduidelijk allemaal. De eerste dag erop zitten. En als Paul Martens dan gehuldigd wordt als ritwinnaar en nieuwe leider in de ronde van de Algarve, kunnen wij Wout Poels aan de jas trekken, even tot stilstand dwingen en vragen hoe het was. Die eerste rit terug na 7 maanden. Ja, vandaag ging niet slecht, maar goed, het is natuurlijk al de eerste dag. En ja, als ik van voor zit, dan probeer ik altijd gewoon om geen tijd te verliezen. Ook voor in de toekomst is het natuurlijk belangrijk voor mij om altijd van voor te finishen om geen tijd te verliezen voor die klassement. En
denk, je kan er maar beter gelijk mee beginnen om zo met die instelling te koersen. En ja, als je er toch zit, dan kun je beter maar je best doen. Speelde nog vandaag mee voor jou dat je 7 maanden geleden in de greppel lag? Of had je niet meer aan gedacht? Nou, het viel eigenlijk wel mee. Net in die finale was het wel heel gevaarlijk eigenlijk. We gingen weer van links naar rechts en volgens mij een gevalpartijtje zo. Maar daar moet je niet te veel aan denken, want anders speelt het te veel door je hoofd. Voor jou wat dat betreft wel een emotionele dag vandaag, nog extra lading? Nou ja, ik ben natuurlijk wel blij dat ik nou hier zo staan interview kan geven en gewoon in de eerste groep ben gefinished, dus daar ben ik wel blij mee. Ik heb er heel lang naar uitgekeken weer en het is wel heel fijn om hier in het zonnetje weer te mogen starten. Welkom terug. Ja, dankjewel. O vencedor da etapa!